Amen. Amen. Unfortunately, we lost the last 20 minutes audio of the last presentation. Helaas hebben we de laatste 20 minuten van de vorige opname zijn niet opgenomen. I'm not going to go over it in detail, Ik ga niet nog een keer in detail alles brengen. but we will just touch a few of the points. Maar we willen een paar kleine puntjes aanstippen. We were looking at the problem with the disciples as they headed towards their close of probation. We keken naar de discipelen toen ze op hun einde der genadetijd afstevenden. Jesus was clearly revealing to them the events connected with it. Jezus liet hun duidelijk de gebeurtenissen die daaraan voorafgaan zien. He was wanting to prepare them for the time of trouble that would follow. Hij wilde hen voorbereiden op de tijd der benauwdheid die zou volgen. But the disciples were looking for something else. Maar de discipelen zochten naar iets anders. Something temporal, Iets tijdelijks. something they could see. Iets wat ze konden zien. And so at the crucifixion, Dus bij de kruisiging, the death of Christ, de dood van Christus, it destroyed their hopes. toen verwoestte het hun hoop. And so they weren't prepared for the time of trouble and they were scattered. En daarom waren ze niet voorbereid op de tijd der benauwdheid en ze werden verstrooid. We know that didn't include all of the disciples. En we weten dat het niet over alle discipelen gaat. There was a woman called Mary. Er was een vrouw die Maria She heette. had made preparation for the crucifixion. Zij had voorbereidingen getroffen voor de kruisiging. She had anointed the feet of her Saviour. Zij heeft de voeten van haar redder gezalfd. And at his death, En bij zijn dood, there she was with the other women daar kwam ze daar met de andere and the vrouwen. Apostle John at the foot of the cross. Met de apostel Johannes aan het voet van het kruis. And she was rewarded with the present truth message En zij werd beloond met de tegenwoordige waarheid of the resurrection of Christ. van de opstanding van Christus. So even though it was a hard experience to go through, En ook al was het een harde ervaring om doorheen te gaan, there were those that were not scattered, waren er ook diegenen die niet verstrooid waren, but knew where they were meant to be, maar wisten waar ze moesten zijn, even though they were disappointed. zelfs al waren ze teleurgesteld. There were things they didn't fully understand. Er waren dingen die ze niet helemaal begrepen, They had the faith to stay exactly where they were meant to be. maar ze hadden het geloof om te blijven staan waar ze stonden. So Sister White takes the history of Christ Maar ze and the moesten staan. disciples, En zuster White neemt de geschiedenis van Christus en de discipelen brings it down to our time, en brengt dat naar onze tijd. and tells us that the events connected with our close of probation and the work of preparation for the time of trouble are clearly revealed. En ze zegt dat de gebeurtenissen voor het sluiten van onze genadedeur en het werk van de voorbereiding voor de tijd der benauwdheid heel duidelijk onthuld zijn. So multitudes of disciples Dus menigte van discipelen are not prepared for the time of trouble, for the close of probation and the time of trouble to follow. en zijn niet voorbereid voor het einde der genadetijd en de tijd der benauwdheid die daarna volgt. Because they're carrying the same baggage that Christ's disciples did 200 years previously, 2000 years previously. Omdat ze dezelfde bagage met zich meedragen als de discipelen 2000 jaar eerder. They have in their minds a particular belief in how things are going to look. Ze hebben een bepaald idee van hoe de dingen zouden moeten gaan zijn. And the world is going to be turned upside down. En de wereld wordt ondersteboven gezet. Because nothing looks as they expect it. Want er zal niks zijn zoals ze het verwacht hadden. And yet it's a perfect fulfillment of prophecy. En toch is dat een perfecte vervulling van de profetieën. The reason why we find that they're this far into their line of history, Again, sorry. the reason why this far into their line of history they hold on to these opinions, De reden dat ze dit vasthouden, deze gedachten, is that there is baggage from prior to the time of the end that they're still holding on to. is dat ze bagage hebben van voor de tijd van het einde waar ze aan vasthouden. They're expecting deliverance from the Roman yoke. Ze verwachten bevrijding van het Romeinse juk. That has happened before En dat is al eerder gebeurd. in this history.
In deze geschiedenis. And they expect it to be repeated. En ze verwachten dat het herhaald zal worden. So we want to go back and learn the lessons of this time, Dus we willen teruggaan en de lessen uit deze tijd leren. so that we don't repeat those mistakes. Zodat we die fouten niet herhalen. So we did a cursory study of what darkness means. We deden een korte studie naar wat duisternis betekent. We went to the prayer of Daniel in Daniel chapter 2, We gingen naar het gebed van Daniel in Daniel hoofdstuk 2. where Daniel says that God knows what is in the darkness. Waarin Daniel zegt dat God weet wat er in de duisternis is. He says, beginning of that verse. He reveals deep and secret things. Yes, he reveals the deep and secret things. He knows what is in the darkness. Hij openbaart diepe en verborgen dingen. Hij weet wat in het duister is in Daniel 2 vers 22. So we know that there are deep and secret things in the darkness. Dus er zijn in de duisternis diepe en verborgen dingen. And then we also went to Isaiah 45:3, En toen gingen we ook naar Jesaja 45 vers 3. where God promised Cyrus Waar God Kores belooft that he would give him the treasures of darkness. dat hij de schatten der duisternis zal Then he krijgen. goes on to define that with repeat and enlarge in that verse. En dan gaat hij het duidelijker vertellen wat dat is door te herhalen en te verdiepen. And we saw that the darkness is a secret place, En we zagen dat de duisternis een geheime plaats is. and it has treasures in it, and treasures are hidden riches. En die heeft schatten in zich en dat zijn verborgen rijkdommen. So when we go into this intertestamental period of darkness, Dus als we naar deze periode van duisternis tussen de testamenten gaan, we know that there are treasures in there. dan weten we dat daar schatten verborgen zijn. It's a secret place with treasures, hidden riches inside. Het is een geheime plek met verborgen rijkdommen erin. We went to 2 Spirit of Prophecy quotes from Desire of Ages, We gingen naar 2 citaten uit de Wens der Eeuwen, where Sister White describes this darkness. waar zuster White over deze duisternis spreekt. God's people didn't understand the prophets, Gods volk verstond de profeten niet. and they misunderstood God and his character. En toen begrepen ze God en zijn karakter verkeerd. As a result, they lost faith and hope. En als het resultaat verloren ze geloof en hoop. And the example she used was the women of Bethlehem when the infants were all killed by Herod. En als een voorbeeld gebruikt ze de vrouwen uit Bethlehem die zonder hoop waren toen hun kinderen gedood werden. Lamentation and crying. En klagen en huilen. Ramah weeping for her children Rachel die huilt om haar kinderen. because they are not. Omdat ze er niet zijn. They could not see beyond the grave. Ze konden niet over het graf heen kijken. They had imbibed pagan doctrines. Ze hadden heidense leren aangenomen. They had lost hope of the future because they had rejected the prophets. Ze hadden de hoop op de toekomst opgegeven omdat ze de profeten hadden afgewezen. And when those children perished, En toen hun kinderen vernietigd werden, they couldn't see beyond the grave. konden ze niet over het graf heen kijken. And so that gives us light as to what was happening at the end of that line. En dat geeft ons licht over wat er aan het einde van deze lijn gebeurt. When Christ died, Toen Christus stierf, faith and hope died in some of those disciples as well. stierf ook de hoop en het geloof in sommige discipelen. When Jesus had clearly told them of the resurrection. Toen Christus ze duidelijk vertelde, hoewel Christus ze duidelijk vertelde over de opstanding. Now we noticed also in this intertestamental period, which is about 400 years, Als we spreken over die 400 jaar tussen de testamenten, at the end of the Old Testament with the prophet Malachi, het einde van het Oude Testament met de profeet Maleachi, to the period of the New Testament with Matthew, naar de periode van het Nieuwe Testament met Matthäus, 400 years,
400 jaar contains the history of Greece. is de geschiedenis van Griekenland. Greece is what is symbolized how in the book of Daniel. Hoe wordt Griekenland gesymboliseerd in het boek Daniel? Remember we did repeat and enlarge at the very beginning of our studies. Weten jullie nog dat we herhaling en verdieping aan het begin van onze studie hebben gedaan? Het bronzen deel, de Brass, what's brass? Belly and thighs. de buik en de dijen. So we will look at that probably with a bit more detail later on, not today. Dus brons is de buik en de dijen en we zullen daar later nog in meer detail naar kijken. And then the other, that's Daniel 2, Daniel 7 it's En in Daniel 7, the leopard. luipaard. And the leopard is known for what? En waar staat het luipaard onbekend? It's stealth. Yes, yes. Kills you while you're sleeping. Hij doodt je als je slaapt. And that fits in perfectly with this time period here. En dat past heel goed in deze tijdsperiode. Very, very dangerous time to be living. Een hele gevaarlijke tijd om in te leven. And we'll look at that later on as well. En we zullen daar later naar kijken. So I think that's about as much a review as I'd like to do. Dat I think is that hoeveel covered herhaling everything ik really wil doen. that we did earlier. If anybody's got anything to add or think that I've missed something. Is er iemand die iets wil toevoegen of denkt dat ik nog iets heb gemist van het laatste stuk wat niet is opgenomen? The point being that the disciples were looking for temporal deliverance. Het punt is dat de discipelen uitkeken naar tijdelijke bevrijding. And they weren't expecting bad stuff to happen. En ze hadden niet verwacht dat er slechte dingen zouden gebeuren. They had a Hollywood version of how it was all going to pan out. Ze hadden een Hollywood-versie van hoe alles zou gaan lopen. And they weren't prepared for it to look entirely different to their preconceived opinions. En ze waren er niet op voorbereid dat het heel anders zou zijn dan hun vooringenomen ideeën. So, at the beginning of our study into this intertestamental period, Aan het begin van onze studie over deze periode tussen de testamenten, I'd like you to go to Revelation 12. wil ik dat jullie naar Openbaring 12 gaan. Now, this study that I'm going to start on the intertestamental period Deze studie die ik wil beginnen over de tijd tussen de testamenten, is by no means finished. die is nog niet af. I have not come to any. I think there are a lot of light to learn from this time period, Ik denk dat er heel veel valt te leren, heel veel licht zit in deze tijdsperiode. and I've only just started digging. En ik ben net begonnen met graven. So I'm just going to share with you the portions that I've found so far. Dus ik ga met jullie delen dat wat ik tot nu toe heb gevonden. But I expect that there would be much more light to come from it. Maar ik verwacht dat er nog veel meer licht uit zal komen. So let's start by reading Revelation 12 verses 1 to 5. We beginnen met het lezen van Openbaring 12 vers 1 tot 5. En er werd een groot teken gezien in de hemel. Namelijk een vrouw, bekleed met de zon, en de maan was onder haar voeten. En op haar hoofd een kroon van 12 sterren. En zij was zwanger en riep, barensnood hebbende, en zijnde in pijn om te baren. En er werd een ander teken gezien in de hemel. En ziet, er was een grote rode draak, hebbende 7 hoofden en 10 hoornen, en op zijn hoofden 7 koninklijke hoeden. En zijn staart trok het 3e deel der sterren des hemels, en wierp die op de aarde. En de draak stond voor de vrouw die baren zou, opdat hij haar kind zou verslinden, wanneer zij het zou hebben gebaard. En zij baarde een mannelijke zoon, die al de heidenen zou hoeden met een ijzeren roede. En haar kind werd weggerukt tot God en zijn troon. Thank you. So this is John, the Apostle John, Dit is de apostel Johannes, but now he's John the Revelator. maar nu is hij Johannes de openbaarder. And where is John the Revelator? En waar is Johannes de openbaarder? Okay, he's in the year 100. Hij is in het jaar 100. And where is he in the year 100? En waar is hij in het jaar 100? He's on the Isle of Patmos. Hij is op het eiland Patmos. So here's his island. Dit is zijn eiland. And there's John. En daar is Johannes. And John sees something. En Johannes ziet iets.
I'm channeling my inner Parminder. I have a lot to learn. Ze probeert nog een beetje meer als Parminder te worden. What Ik heb veel does te he leren. see? Wat ziet hij? Don't overthink it. What does it see? And there appeared what? Wat ziet hij? Verse 1, open book quiz. Vers 1, een open boek tentamen. A great wonder in heaven. Een groot teken in den hemel. What does he see? Wat ziet hij? A great wonder in heaven. Hij ziet een groot teken in de hemel. Where did he see it? Waar zag hij het? In heaven. In de hemel. How many heavens are there? Hoeveel hemelen zijn er? Now you've thrown me. Okay, turn to 2 Corinthians 12 verse 1. Ga naar 2 Korinthe 12 vers 1. And we'll read verses 1 to 4. 2 Corinthians 12 1. 2 Korinthe 12 vers 1 tot 4. Read? Yes, thank you. Te roemen is mij waarlijk niet oorbaar, want ik zal komen tot gezichten en openbaringen des Heren. Ik ken een mens in Christus voor 14 jaren. Of het geschied zij in lichaam weet ik niet, of buiten het lichaam weet ik niet. God weet het, dat er zodanig opgetrokken is geweest tot in de 3e hemel. En ik ken een zodanig mens, of het in het lichaam of buiten het lichaam geschied zij weet ik niet. God weet het, dat hij opgetrokken is geweest in het paradijs en gehoord heeft onuitsprekelijke woorden, die het een mens niet geoorloofd is te spreken. So Paul is saying Paulus zegt that about 14 years ago he knew a man. dat hij ongeveer 14 jaar geleden een man kende. And who's he talking about? En waar spreekt hij over? Himself. Over So hemzelf. he doesn't name himself, but he says about 14 years ago I had an experience. Hij spreekt niet over zichzelf, maar hij zegt ongeveer 14 jaar geleden had ik een ervaring. And he says I can't explain that experience. En hij zegt, ik kan deze ervaring niet uitleggen. I don't know if I was dreaming it Ik weet niet of ik het droomde, or it happened in real life. of dat het gebeurde in het echte leven. But I was taken, I don't know if I was in the body or out of the body, Ik weet niet of ik in het lichaam was of buiten het lichaam. if it literally happened or it was in a vision. Of het letterlijk gebeurde of dat het in een visioen was. But how that I was caught up Maar dat ik opgenomen Taken. werd, to where? opgetrokken is geweest tot waar? Where was he taken? The third heaven. Tot de 3e hemel. So if you've got a third heaven, what must you also have? En als we een 3e hemel hebben, wat moeten we dan ook hebben? A first and a second heaven. Een eerste en tweede hemel. Now what does he call the third heaven? En hoe noemt hij de 3e hemel? Het Paradise. paradijs. So there are 3 heavens. Dus er zijn 3 hemelen. The third heaven En de 3e hemel is paradise. is het paradijs. And what does he see in paradise? En wat ziet hij in het paradijs? Nothing he can describe. Niks wat hij kan omschrijven. Can you describe things in paradise? Kunnen we dingen in het paradijs omschrijven? No, he can't. He says I can't utter. We Nee, know in ik kan het paradise We there's weten dat in het paradijs, there's the throne of God. daar is de troon van God. Oh, that's typical. The throne of God. We weten dat daar de troon van God is. So if you've got a third heaven, Dus als we een 3e hemel hebben, you have a second dan hebben we ook een tweede and a first. en een eerste. What's in the second heaven? En wat is in de 2e hemel? What's in space? Wat is er in de ruimte? Sun, Daar is de zon, moon, de maan and stars. en de sterren. What's in the first heaven? Wat is er in de eerste hemel? Birds, Vogels clouds. So it's our atmosphere. en de wolken. Het is onze atmosfeer. So he says, and there appeared a great wonder in heaven. En hij zegt, en er gebeurde een groot teken, ik zag een groot teken aan de hemel. What does he see in heaven? Wat ziet hij in de hemel?
So which heaven is he looking at? Welke hemel kijkt hij naar? Look at that verse 1 and tell me which heaven this vision is in. Kijk naar het eerste vers en zeg me in welke hemel het is. So here we know that it's the second heaven Het moet de tweede hemel zijn, because this woman is clothed with the sun, want ze is gekleed met de zon. moon on her feet, Ze heeft een maan onder haar voeten and stars on her crown. en sterren op haar kroon. We're all good with that? Zijn we het daarmee eens? Second heaven. Tweede hemel. And what state of being is this woman in? En in welke toestand is deze vrouw? She's pregnant. Ze is zwanger. What does that tell us about the woman? Wat vertelt dat over de vrouw? Is this a new manifestation? Het is een nieuwe manifestatie. What does a woman have to be in order to be pregnant? Wat moet een vrouw zijn om zwanger te zijn? Could she be a child? Could she be a... She has to be a mature woman. Ze moet een volwassen vrouw zijn. Question was phrased badly. De vraag werd slecht gesteld. So we know this woman has to be mature. Deze vrouw moet volwassen zijn. So this woman's been around for a while. Dus deze vrouw is er al een tijdje. And what is her bodily experience? En wat is haar lichaamservaring? Pain. Ze heeft pijn. Where does the pain occur? En waar doet het pijn? It's internal pain, isn't it? Het is interne pijn. Not external. Het is niet van buiten iets. There's something happening within this woman that is causing pain. Er gebeurt iets in de vrouw dat pijn doet. But that pain is going to result in the birth of a child. Maar die pijn voert tot het baren van een kind. We all know the child is the Christ child. En we weten allemaal dat het kind het Christuskind is. What is that woman in Bible prophecy? Wat is deze vrouw in de Bijbelse profetie? The church. De kerk. What kind of church? Welke kerk? What particular? Give that church a name. Geeft de kerk een naam? What's she giving birth to? Waar geeft ze geboorte? Wat baart ze? This is the Christian church. Het is de christelijke How kerk. do we know it's the Christian church? Hoe weten we dat het de christelijke kerk is? Because she's clothed with the sun. Omdat ze gekleed is met de zon. The moon is at her feet. De maan is onder haar voeten. So she hasn't always stood on the moon. Ze heeft niet altijd op de maan gestaan. And the moon represented what? En de maan staat voor... What's the moon's relationship to the sun? Wat is de relatie van de maan tot aan de zon? It reflects the light of the sun. Het reflecteert het licht van de zon. So we understand the moon to represent? The moon? Dus als we staan op de maan, wat representeert dat? The ones that reflect Christ. Okay. Degene die Maybe we need some Daniel and Revelation. Misschien hebben we een beetje Daniel en Is Openbaring now, nodig. Is your page numbers going to... This is from de linie. It's Oh. not Uriah Doe Smith. je Uriah Smith nu? Die groene. Ja. I'll get you to read mine. Oh, you've got okay. All right. I'll ask the signer to read Daniel and Revelation 545.3. Daniel en de Openbaring in het Engels pagina 545.3. De whole piece? Yes. Oké. Geen enkel symbool past beter en is meer... You can paraphrase. Ja, en is beter dan wat hier wordt gezien. De Mosaïsche, dus de dispensatie van Mozes, scheen met een licht geleend van de christelijke dispensatie. Net zoals de maan schijnt met het licht geleend van de zon. Hoe mooi is het daarom om te zien, of hoe goed past het, dat het eerste wordt
gerepresenteerd door de maan en het latere door de zon. De vrouw, de kerk, had de maan onder haar voeten. Dat is de dispensatie van Mozes, de Mosaïsche dispensatie. En die is net geëindigd. En de vrouw die gekleed was met het licht van het evangelie, de zon, die net opkwam. Do you want to leave it there? There, I think it's... Yeah, it that said gets it. a bit. Yeah, okay, thank you. So, what's the moon? Wat is de maan? So, Oh, sorry, for those that don't understand Oh, English yes, and okay. German. No, or maybe you read first. okay. No symbols more fitting and impressive could be found than here employed. So he's saying that the symbols are perfect. Yes. The Mosaic dispensation shone with a light borrowed from the Christian dispensation. So the true light of the gospel is in the Christian dispensation. The light that we see from the Old Testament is light that is reflected from the New Testament. Just as the moon shines with light borrowed from the sun. How appropriate, therefore, to represent the former by the moon and the latter by the sun. The woman, the church, had the moon under her feet. That is, the Mosaic dispensation had just ended, and the woman was clothed with the light of the gospel sun, which had just risen. Then it goes on to explain why, if this woman is pregnant, right? She's about to give birth. Dan gaat ze door. Deze vrouw die is zwanger, toch? Ze gaat baren. But she is already crowned Maar ze is al gekroond. with 12 stars, Met 12 sterren. and those stars represent the apostles. En die sterren staan voor de discipelen. The question is, how can she be crowned with the apostles when Christ isn't even born yet? En de vraag is, hoe kan ze nou gekroond zijn met de apostelen als Christus nog helemaal niet geboren is? And Uriah Smith goes on to explain that this is a figure of speech, En Uriah Smith gaat door en zegt dat dit een figuurlijke uitspraak is. very appropriate with parable teaching. En wat heel erg goed past in het leren in gelijkenissen. He calls it a prolepsis. Hij noemt het een... That's just what it's called, I What? guess. What does that mean? It's saying that this woman, I'll tell you what it means actually here. Oh, sorry. I don't know the word. Nederlands is ook zo'n prolepsis. It's an error in chronology. Oké, een prolepsis is een prolepsis in het Nederlands. Het is een fout in chronologie. When an event is dated before the actual time. Als een gebeurtenis gedateerd is voor de echte tijd. It's like when you see something in anticipation. Als je iets ziet, hoe het anticipeert. So she's crowned with the stars even when she hasn't given birth to Christ yet. Dus ze is al gekroond met de sterren, terwijl ze nog niet eens de geboorte van de Heer Jezus doorgemaakt heeft. Symbolizing the church fully organized. En dat symboliseert dat de kerk al volledig is georganiseerd. So it's just a figure of speech. It's like saying, he walked into the room a dead man. Het is dus figuurlijk gesproken. Het is alsof je zegt bijvoorbeeld, hij kwam de kamer in als een dode man. We know he's not dead yet, We weten dat hij nog niet dood is, but he may as well be. maar hij zou het kunnen zijn. It's talking about the inevitable. Het praat over It's just iets wat zeker moet gaan komen. a figure of speech. Het is een figuurlijke uitspraak. And we see it symbolized here in the woman with the 12 stars. En we zien dat hier gesymboliseerd in de vrouw met de 12 sterren. Okay, so she is having contractions. There are internal troubles En zij heeft weeën. Er zijn interne problemen that are going to bring on the birth of this child. die ervoor zorgen dat de geboorte van dit kind plaatsvindt. Okay, so let's go to verse... That was verse 2. She's with child, travailing in birth. Oké, dat was vers 2. Ze was zwanger en was in barensnood. Verse 3. Vers 3. And there appears another wonder in heaven. En er werd een ander teken gezien in de hemel. Where was this wonder? Waar was dit The waar was woman. dit teken? De vrouw? In the second heaven. In de tweede hemel. And he saw a wonder in heaven, the second heaven. En hij zag een teken in de hemel, in de tweede hemel. And then it says, I saw another wonder in heaven. En dan zegt het, ik zag nog een wonder, een teken in What? de hemel. What does he see now? Wat ziet hij nu?
A great dragon. Een Great red grote dragon. draak. So where is this great red dragon? Waar is deze grote draak? Grote rode draak. The same place. Which heaven? The second. In the dezelfde second heaven. Plaats in de tweede hemel. And this is really going to let me down, but let's get rid of prolepsis. We can see that's a dragon. 7 heads. And he's got a mouth, right? And a tail. Oké, we zien een grote rode draak met 7 hoofden en een staart. I had all good intentions of practicing my dragon drawing. Ik heb echt goede voornemens om beter draken te kunnen Oh, tekenen. thank you. What does he see? Thank you. Wat zegt hij? Great red dragon with 7 heads Een grote rode draak met 7 hoofden and a tail. en een staart. So, and then it says, En dan staat er, what does his tail do in verse 4? wat doet zijn staart in vers 4? Hij trok het derde deel der sterren. So, where is the tail of the dragon? Dus waar is de staart van de draak? In the air. It's in the second heaven. In de tweede hemel. So, what are the stars that this tail is drawing? En welke sterren trok deze staart? Where do angels live? Waar wonen de engelen? They're in the third heaven. Zij zijn in de derde hemel. So, can this tail be drawing the angels in the third heaven? Dus kan deze staart de engelen uit de hemel trekken? Not in this model. Not in this model. Niet in dit model. So, it has to be drawing the stars in this heaven. Dus het moet wel de sterren in deze hemel trekken. So, we see stars connected with the woman. We zien sterren in verbinding met de vrouw. They're on the crown. Zij zijn op de kroon. Are they drawing the stars on the crown? Trekt hij de sterren van de kroon? Outside of that woman, Buiten die vrouw om there must be some other stars moeten er ook nog sterren zijn. that aren't on the crown of the woman. Die niet op de kroon van de vrouw zijn. But these stars have to be in the second heaven. Maar die moeten in de tweede hemel zijn. Now, the typical Adventist understanding Het typische adventbegrip is that the tail of this dragon is drawing a third part of the heavenly angels. is dat de staart van deze draak een derde deel van de hemelse engelen wegtrekt. But what would we call that? Maar hoe zouden we dat noemen? What's the word for that understanding? Maar wat is het woord voor dat begrip? Spiritual understanding. We're making an application. We maken een toepassing. The dragon in a primary sense is Satan, De draak in zijn eerste essentie is Satan. but in a secondary sense it's Maar in de tweede instantie is het pagan Rome. heidens Rome. It's not pagan Rome that draws the third of the heavenly angels. Het is niet heidens Rome dat een derde van de hemelse engelen wegtrekt. That was Satan's work. Dat was Satans werk. So here in the second heaven, Dus hier in de tweede hemel we want to know what are the stars that pagan Rome is drawing. willen we weten welke sterren trekt heidens Rome. So what is this dragon wanting to do? Wat wil deze draak doen? In verse 4. In vers 4. Hij wilde haar kind verslinden. That dragon wants to devour, destroy the man-child Christ as soon as he is born. Hij wilde haar kind, Christus, meteen verslinden wanneer ze het gebaard zou hebben. So how many destructive parts does this dragon have? Dus hoeveel verwoestende delen heeft deze draak? What are the two parts, sister? 2 delen. One part that he can drew the third part of the stars. Het ene deel dat hij een derde van de sterren van de hemel wegtrekt. And he will devour her child.
En hij zou het kind verslinden. We all understand that? Begrijpen we dat allemaal? There are two ends of this animal. Er zijn twee einden bij dit beest. This beast has two destructive body parts. Dit dier heeft twee verwoestende lichaamsdelen. It can devour with its mouth. Het kan verslinden met zijn mond. And what can it do with its tail? En wat kan het doen met zijn staart? Draw. Trekken. Can you give me another word for draw? Kunnen jullie een ander woord zeggen voor trekken? Turn down. Throughout. No. If you want to draw somebody, how are you going to wilt draw trekken, somebody? als je iemand wilt trekken, You're hoe doe going je to dat? pull them. You're going to influence them. Je gaat, trekken, je gaat ze beïnvloeden. So that beast can dat devour beest- you. It can destroy you physically, Kan je verslinden, fysiek gezien, or it can influence you. of het kan je beïnvloeden. Two ends to the animal. Er zijn twee uiteinden bij dit dier. It has one mouth and destructive mouth here, and one tempting tail. Hij heeft een verwoestende mond en een verleidende staart. So the mouth is at the head of the dragon. Dus de mond zit op het hoofd van de draak The tail is behind. en de staart is aan het einde. Who works first? Wie werkt er het eerst? The tail. De staart doet het eerst. Verse 4, the tail draws the third part of the stars, Want vers 4 zegt, en zijn staart trok het derde deel der sterren. and then the mouth is there ready to devour the man-child. En dan is de mond klaar om het kind te verslinden. Okay, so these stars are drawn before the man-child is born. Dus deze sterren zijn al getrokken voordat het mannelijke kind verslonden wordt. How does a tail come before a mouth? Hoe kan een staart voor een mond komen? You walk backwards. Yes, okay. Als je achterstevoren loopt. Works backwards. False prophet. Valse profeten. Where would we go for that? Waar Where's zouden we daar our naartoe go-to gaan? verse for false prophets? Isaiah 9:13. We gaan dan naar Jesaja 9 vers 13. So let's go to Isaiah 9:13. Only? 13? What did I say? 13 to 15? Oh, I'm in Acts. Isaiah 9, 13 to 15. Isaiah 9, yes, thank you. 13 to 16. 16. Oké. Jesaja 9 vers 13 tot 16. Daarom zal de Heere afhouden uit Israël de kop en de staart, de tak en de biezen op één dag. De oude en aanzienlijke, die is de kop. Maar de profeet die valsheid leert, die is de staart. Want de leiders deze volks zijn verleiders, en die van hen geleid worden, worden ingeslokt. Daarom zal zich de Heere niet verblijden over hun jongelingen, en hunner wezen en hunner weduwen zal hij zich niet ontfermen. Want zij zijn allen tezamen huichelaars en boosdoeners, en alle mond spreekt dwaasheid. Om dit alles keert zijn toorn zich niet af, maar zijn hand is nog uitgestrekt. Okay, so what do we learn about tails here? Wat leren we hier over staarten? So the people aren't learning from it says, for the people turneth not unto him that smiteth them. So Er the, staat geschreven, who is, sorry, verse 13, the people turneth not unto him that smiteth them. sorry jong, het is in het Nederlands vers 12 tot 15. Want dit volk keert zich niet tot dien die het slaat, en de heren der heerscharen zoeken zij niet. So what aren't the people doing? Dus wat doet het volk niet? What is happening to the people? Wat gebeurt er met het volk? Als we vers 12 bekijken. Vers 12 it starts.
The people turneth not unto him that smiteth them. So what's happening to them? Het volk keert zich niet tot die het slaat. Dus wat gebeurt er met het volk? It's punishment. Somebody is smiting them. Het is straf. Iemand slaat hen. And the people aren't taking their punishment. En de mensen die nemen hun straf niet. Neither are they doing what? En ze doen ook niet. They're not even seeking the Lord. Ze zoeken de Heere niet eens. So during this time period, Dus tijdens deze periode they're being smitten, worden ze geslagen, but they're not taking their punishment like they should. maar ze nemen hun straf niet zoals ze het zouden moeten. On the other hand, they're not turning to God like they should either. En aan de andere kant keren ze zich ook niet tot God zoals ze zouden moeten doen. Therefore, the Lord cuts off from Israel head and tail, branch and rush in one day. Daarom zal de Heere afhouden uit Israël de kop en de staart, de tak en de biezen op één dag. So a head is a what? Dus een hoofd is een, According to the verse. een hoofd is een, Come on, repeat in the large. afhouden de kop en de staart, de tak en de biezen. A head is a. Verse 14. Vers 14, gewoon kijken naar de Don't herhaling overthink it. en de verdieping. What's he going to cut off? Wat gaat hij afhouden? So a head is a. A head is a Een branch. hoofd is een tak A tail is a en een staart is een rush. biezen. The ancient and honorable, he is the head De or the branch. de oude en aanzienlijke, die is de kop of de tak. The prophet that teaches lies, he is the tail or the rush. Maar de profeet die valsheid leert, die is de staart. And then verse 16 tells us what they both are. En vers 15 in het Nederlands vertelt ons dan wat de beide zijn. What are they both? Wat zijn ze beiden? So, leaders. Het zijn de leiders. So the leaders are can be a tail, a head or a tail. Dus een leider kan een hoofd, een kop of een staart zijn. But they operate differently. Maar ze werken anders. You've got leaders that can devour, Je hebt leiders die kunnen verslinden. and you've got leaders that can draw. En je hebt leiders die kunnen trekken. So we'll look at that a bit more closely another time. Maar we zullen daar nog dieper op ingaan een andere keer. Both cause the people to err, both cause them to be destroyed. Beide zorgen ervoor dat de mensen fouten maken en dat ze vernietigd worden. But there are different ways to be destroyed. Maar er zijn verschillende manieren om vernietigd te worden. You've heard the saying, I'm sure you've got it, there are many ways to skin a cat. Jullie hebben vast wel het gezegde gehoord. Er zijn vele manieren om een kat te vellen. Kennen we niet zo in het Nederlands, maar we snappen het toch? Er zijn meerdere manieren. Many ways to get to Rome. We have. Oh, okay. Yeah, but that's not really No? getting Not the skinned. Yeah, but you go to your wrong destiny. Yes, fair enough. Yeah, okay. Vele wegen leiden naar Rome, ja? Er zijn vele wegen om een kat te vellen. Many ways that lead to Rome. So you can be devoured or... We would say Food. many ways to skin a cat. So, in fact, anyway. So the prophet that teaches, what does the prophet that teach lies have the ability to do? Wat kan de profeet die valsheid leert doen? Destroy. Vernietigen. And we know that. Matthew 24:23. Laten we naar Matthäus 24, vers 33 gaan. 23. Matthew 24, Matthäus 24, verse 23. And you could read Vers- 23 to 25. vers 23 tot 25. Als dan zo iemand tot u lieden zal zeggen, ziet hier is de Christus, of daar, gelooft het niet. Want er zullen valse Christussen en valse profeten opstaan en zullen grote tekenen en wonderheden doen, alzo dat zij, indien het mogelijk waren, ook de uitverkorenen zouden verleiden. Ziet, ik heb het u voorzegd. So what has Christ told them before?
Dus wat heeft Christus hen al gezegd? Many Christ, many false prophets Vele christenen, vele valse profeten, that have the ability, that have the capability of deceiving the very elect. die de mogelijkheid hebben om, indien het mogelijk ware, ook de uitverkorenen zouden verleiden. And who are these very elect that they could deceive? En wie zijn deze uitverkorenen dat ze verleid zouden kunnen worden? I'd like to suggest that they're stars. Zij zijn sterren. That wil this ik tail voorstellen. has the ability to draw down stars. Dat de staart de mogelijkheid heeft om sterren weg te trekken. And we can go to numerous texts En we kunnen naar verschillende teksten gaan, in Genesis and Revelation in Genesis en Openbaring. to well, maybe we should look at that. Go to Genesis chapter Misschien moeten we daar ook maar naar One. kijken. Ga naar Genesis Genesis 1. hoofdstuk 1. Genesis 1. And verse 16. En vers 16. God dan maakte die twee grote lichten, dat grote licht tot heerschappij des daags en dat kleine licht tot heerschappij des nachts, ook de sterren. Okay, so what do the lights in the heavens do? Wat doen de lichten in de hemel? Rule the day. They rule. Ze hebben heerschappij. Now go to Psalm 136, Ga naar Psalm 136, verse 9. vers 9. Psalm 136, Psalm 136, verse 9. vers 9. De maan en sterren tot heerschappij in de nacht, want zijn goedertierenheid is in der eeuwigheid. Okay, and if we had read verse 8, En als we vers 8 ook hadden gelezen, it tells us that the sun rules what? vertelt het ons dat de zon heerst over Day. Sun rules the day, the Over moon de and the dag. stars rule the... Night. en de maan en de sterren heersen over So de nacht. stars rule in darkness. Dus sterren heersen in de nacht, in de duisternis. So in our darkness, which we rubbed out, In onze duisternis die we weg hebben gewist, we know that there are stars ruling. weten we dat er sterren heersen. And this tail of the dragon power, En deze staart van de drakenmacht, which we has the ability to influence them and draw them away. heeft de mogelijkheid om ze te beïnvloeden en ze weg te trekken. So, just wondering if we should leave that there. Maybe that's not a good place to leave it. We'll read one more quote. We lezen nog 1 citaat. Who are these stars Wie zijn deze sterren that this tail of the dragon has drawn? die deze staart van de draak heeft weggetrokken? We're going to go to Daniel and Revelation We gaan naar Daniel en Openbaring 546.1. in 546.1 in het Engels. And I'll read sentence by sentence and paraphrase some of it. Ze leest zin voor zin en ze gaat een stuk ook samenvatten of in haar eigen woorden zeggen. The dragon drew the third part of the stars from heaven. De draak trok een derde deel van de sterren van de hemel. If the 12 stars which the woman is crowned Als de 12 sterren waarmee de vrouw gekroond is, represent the 12 apostles, de 12 discipelen voorstellen, then the stars thrown down by the dragon dan zijn de sterren die neergeworpen worden door de draak, before his attempt to destroy the man-child, voor zijn poging om het mannelijke kind te vernietigen, or before the Christian era, of voor de christelijke eeuw, denote a portion of the rulers of the Jewish people. kunnen dan een deel van de heersers, de leiders van de Joodse mensen voorstellen. So who are these stars? Dus wie zijn deze sterren? They're not on the woman, Ze zijn niet op de vrouw, but they're in the heaven, maar ze zijn in de hemel and they represent rulers. en ze stellen leiders voor. They're rulers of the Jewish people. Ze zijn heersers van het Joodse volk. And this tail is going to influence them and draw them away. En deze staart gaat ze beïnvloeden en ze wegtrekken. They are not connected with the woman. Ze zijn niet verbonden met de vrouw. But it also has a mouth to destroy.
Maar het heeft ook een mond om te vernietigen. So when we come back next time, Dus als we de volgende keer gaan we're kijken, going to look more into the history of this intertestamental period gaan we meer kijken naar de geschiedenis tussen de twee testamenten in. to understand who these rulers are. Om te begrijpen wie deze leiders zijn. Because these rulers have a bearing on the attitude of the Jewish people, Want deze leiders hebben een invloed op hoe het Joodse volk zich gedraagt. including the disciples, Inclusief de discipelen. that is going to influence the way they see a deliverer is going to come. En dat gaat beïnvloeden hoe zij zich voorstellen dat er een bevrijder gaat komen. So we're going to leave it here for time, Dus we gaan hier stoppen but just vanwege de tijd. keep in mind that Revelation 12, 1 to 3, 1 to 4, Hou in je gedachten dat Openbaring 12 vers 1 tot 4 is a vision of the transition from the New Testament to its Old Testament to the New Testament, dat het een visioen is van een overgang van het Oude Testament tussen het Oude Testament en het Nieuwe Testament. and the relationship of pagan Rome to the Christian church. En de verhouding van het heidens Rome tot de christelijke kerk. But before the Christ child is born, Maar voordat het Christuskind geboren wordt, before the mouth wants to devour that child, voordat de mond het kind wil verslinden, the tail of the dragon has already begun a destructive work. is de staart van de draak al begonnen met zijn vernietigende werk. It has the ability to draw away the stars or the rulers Het heeft de mogelijkheid om de sterren weg te trekken of de leiders of God's people. van Gods volk. There are rulers on the woman Er zijn leiders op de vrouw and there are rulers not on the woman. en er zijn leiders niet op de And we vrouw. will look into that more closely next time. En we zullen daar in meer detail volgende keer naar kijken. Any questions? Nog vragen? Let's close with prayer. Dan laten we afsluiten met gebed. Dus als je met ons kan meteen, dan moet je je voorstellen. Dear Father in heaven, Liefdevolle Hemelse Vader, we thank you for the wonderful day we've been able to enjoy together. we danken u voor de prachtige dag die we samen mochten hebben. We pray that you would go with us as we leave this home tonight. We bidden dat u met ons meegaat als we dit huis vanavond verlaten. Be with each family, each individual. Wees met elke familie en elk individu. May we meditate on the things that we've learnt today, Mogen we nadenken over de dingen die we vandaag hebben geleerd. especially as we think on the close of probation and the light that was given this morning. Dus in het bijzonder als we nadenken over de sluiting van de genadedeur en het licht dat vanmorgen gegeven werd. May you not allow Satan to snatch away any impression. Wilt u het alstublieft niet toestaan dat Satan ook maar een klein stukje licht daarvan wegneemt. Grant us a good night's sleep that we may meet together fresh in the morning. Wilt u ons alstublieft een goede nachtrust geven, zodat we verfrist om elkaar morgen weer kunnen treffen. To give you glory in worship and study. En u de eer kunnen geven in aanbidding en studie. We ask in Jesus' name. Dat bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen.